Hij vliegt, hij waggelt en hij zwemt. Hij kwekt voor jou en hij kwakt voor haar. Hij snatert heel wat bij elkaar. En als jij een liedje voor hem zingt, dan plonst, dan duikt hij en dan zwemt hij wat voor hem. Spettert de pater lekker in het water, ga maar vast naar huis. Hij komt een druppel later, spettert de pater lekker in het water, ga maar vast naar huis. Hij komt een druppel later. Dat ze onze hulp weer nodig hebben. Ik weet het, maar wat kunnen wij nou doen? Die moderne vissersboot van burgemeester Rokodil is bijna klaar. Ik weet het, dat heb ik net gelezen. Maar wat dan nog, hè? Ik denk dat we snel naar Waterslag moeten gaan. Ze rekenen op onze hulp. Maar wat kunnen wij nou doen? Die boot nog eens opblazen soms. Huh? Nee, dat mogen we niet doen. Dat kunnen we niet doen. Ah, verdorie. Zeg, pa. Ja? Waarom gaan we nou toch niet eens met kapitein Stoppel praten, hè? Met hem praten? Waarover? Nou, hij wordt toch binnenkort kapitein van die nieuwe boot, hè? Dat heb ik gehoord, ja. Dan vragen we hem gewoon om te weigeren om geen kapitein van die boot te worden. Oh. En we vragen hem om tegen zijn vrienden te zeggen dat ze die baan ook moeten weigeren. Want het schip kan nooit de haven uit zonder ervaren kapitein, hoor. Ik hoop maar dat het werkt. Hoe dan ook, we moeten toch iets doen? Anders overleven ze het niet. Maar zou kapitein Stoppel wel naar ons willen luisteren? Niet zo somber, hij begrijpt het wel. Bovendien is hij een echte zeeman. En ik denk niet dat hij het ermee eens is dat een vissoort volledig uitsterft. Ah, je bent gekomen, Alfred. Je ziet er goed uit, Jan. En jullie trouwens ook. Iemand vertelde ons dat je ons in de steek gelaten had. Een paar vissen zeggen dat. Maar maak je geen zorgen. Dat komt alleen doordat je hier een tijdje niet geweest bent. Sorry, maar dat was omdat ik... En? Heb jij een goed idee, Alfred? Die supermoderne boot is bijna klaar. En daarmee willen ze ons allemaal uitroeien. Nou... Om eerlijk te zijn, weet ik absoluut niet hoe jullie tegen die boot beschermd kunnen worden. Dan hebben we een probleem. Er is maar één mogelijkheid. Wat dan? Ik weet niet of het de beste oplossing is, maar ik kan nu echt absoluut niets anders bedenken. We moeten kapitein Stoppel overhalen om geen kapitein meer te worden van dat superschip. Zou dat helpen? Ik geloof er niet in. Hij was zo blij daar kapitein van te zijn. Maar het is het proberen waard. Ja, zeker. En als het niet werkt, laat me dat dan weten. Ik heb ook een idee. Huh? Dan geloof ik dat het beter is om jouw idee eerst uit te voeren. Vind je ook niet, Alfred? Mijn idee is nogal raar. Dus gaan jullie nou eerst maar even naar Stoppel. Hallo, jullie tweetjes. Hallo, Lisa. Een tijdje geleden, hè?
Dag mevrouw, we zouden heel graag met uw man willen praten. Ach, wat is dat nou spijtig. Hij is op het moment niet. Waar is hij dan? Hij is toch niet op reis, hè? Nee, Alfred. Hij is op de scheepswerf. De Gloria 2 aan het inspecteren. Zijn nieuwe schip. Hij gaat daar heel vaak naartoe om het te bekijken. En? Hoe laat komt hij dan weer thuis? Nou, dat weet ik niet. Maar voor het avondeten is hij wel thuis. Willen jullie op hem wachten? Nou, nee. We gaan meteen naar de scheepswerf. Oh, hij zal het leuk vinden om jullie weer eens te zien. Ik denk dat we onze tijd verknoeien, Alfred. Ach, dat weet je nooit voordat je het probeert. Shh. Ze zijn teruggekomen. Die moet ik goed in de gaten houden. Hé, hey, gaat u al naar huis, kapitein? Jawel. Nee, heren. Dit gebied is verboden voor onbevoegden. We willen kapitein Stoppel heel even spreken. Dit gebied is verboden voor onbevoegden. U zegt maar steeds hetzelfde, meneer. Alsjeblieft, het duurt niet lang. Een paar minuutjes maar. Jullie zijn wel doordouwers. Hé, hey, kapitein Stoppel! Kapitein Stoppel? Hallo? Nou, het nieuwe schip wordt beter beschermd dan het oude dat de zaagvis liet zinken. En het is ook nog moderner dan het oude. Want dit schip kan namelijk alle vissen vangen die zich binnen een straal van 3 kilometer bevinden. Allemaal tegelijk. Afgrijselijk. Ja, het is afgrijselijk en ook fascinerend. Een uur later komen alle vissen ingeblikt tevoorschijn. Afgrijselijk. Al heel lang heb ik ervan gedroomd 1 keer in mijn leven aan boord van zo'n geweldig schip te zijn. Oh, echt waar? Jazeker. Maar ik vind het ook wel eng. Want burgemeester Rokodil wil wel 10 van die boten hebben, een vloot vormen en dan allerlei vissen gaan vangen zodat er geen één meer overblijft. Maar dat mag niet. Dat kunt u absoluut niet doen hoor, kapitein Stoppel. Nee, ik heb mijn besluit vandaag genomen. Dan heeft dat schip geen kapitein. Maar als ik het niet doe, doet iemand anders het wel. Dat is waar, kapitein. Mogen wij u om een gunst vragen? Denkt u dat u de anderen kunt ompraten om niet uw werk over te nemen? Dat wordt moeilijk, Alfred. Nou, dan is het zinloos wat u nu doet. Wat wij willen is dat schip uit de vaart nemen, hè? Zodat het geen vissen kan vangen en inblikken. Ik zal kijken wat ik kan doen. Dank u wel, kapitein. U hoeft me echt niet te bedanken, Alfred. Het is ook mijn probleem, tenslotte. En wanneer ga je aan Rokodil vertellen dat je geen kapitein meer wilt zijn? Ik denk dat ik nu maar ga. Succes, kapitein! Gaan jullie met me mee naar burgemeester Rokodil? Nee, kapitein. We wachten hier wel. Maar we zullen voor je duimen, echt waar. Nou, tot ziens dan. Heel veel succes! Bedankt. Sorry dat u even moest wachten, kapitein Stoppel. Ik hoorde dat het nogal dringend was. Ja, nou, het is heel moeilijk om te zeggen... Nou, alsjeblieft niet, kapitein. Zeg het gerust. Nou, burgemeester, ik denk niet dat ik geschikt ben voor die baan. Kapitein van het nieuwe schip, bedoel ik. Oh, maar waarom? Vindt u dat... Nieuwe superschip dan niet goed, dat geweldige schip. Kapitein, wat zegt u nu toch? Ik ben tegen het uitroeien van vissen. Ja, kijk. Door die superboot van u, burgemeester, blijft er geen enkele vis meer over in de zee. Hoe lang staat u al aan de kant van de vissen, kapitein? Nee. Ik sta niet aan de kant van de vissen, burgemeester. Maar zoiets verschrikkelijks kan ik echt niet doen. Ja, precies wat professor Hannibal me vertelde. Pardon? Hannibal had me namelijk al voorspeld dat dit zou gebeuren. En hij vertelde me dat het nieuwe schip bestuurd kan worden door een robot. Een robot? Ja, ik ben erg blij dat u uw baan niet wilt, kapitein. Huh? Ik bel hem meteen op om hem te zeggen dat hij het schip volautomatisch kan maken. Bedoelt u dat er helemaal geen bemanning nodig is aan boord? Zo is het. En dan kan er ook niemand sympathie met die vissen krijgen... en dan kan mijn schip elke dag topcapaciteit leveren.
gaat iets verschrikkelijks gebeuren. Ik voel het. Ah. Parmezanidas, je zei toch dat jij zelf ook een goed idee had? Ik heb niet gezegd een goed idee. Het is nogal eigenaardig. Vertel ons nou maar wat het is, hè? Maar zullen jullie er dan niet om lachen? Hè? Ik hou op met praten als er iemand begint te lachen, oké? Okay? We lachen niet. Natuurlijk niet, dat beloven we. Walvissen. Hè? Wat? Misschien kunnen we de walvissen vragen. Walvissen? Weten jullie hoe een walvis eruit ziet? Nee, ik heb er nog nooit een gezien. Nou, een walvis is heel groot. Soms wel groter dan deze pier. En wat kunnen die walvissen hier dan gaan doen, Parmezanidas? Kijk, ik dacht, misschien kunnen we ze vragen de haven te blokkeren. Er kan geen enkel schip er meer uit. Ja, dat klinkt belachelijk, vinden jullie niet? Ja. Nee, waarom? Klinkt interessant. Eigenlijk is het een geweldig idee. Oh. Daar ben ik het mee eens. De moeite van het proberen waard. Ja, het is niet totaal onmogelijk. Zeker niet. Het lukt ons echt wel. Laten we de walvissen halen. Ik weet zeker dat dat dé oplossing is. Waar leven ze eigenlijk? De meeste walvissen leven vlak bij de Zuidpool. Ja, dat is zo. Laten we ze onmiddellijk gaan zoeken. Wie van ons gaat er eigenlijk? Jij. Ik? Waarom? Ik heb iets gelezen over walvissen in een boek. Ze spreken een heel andere taal. Ja, dat klopt. Interessant. Hoe moet je dan met ze praten, hè? Als je genoeg levenservaring hebt, snappen ze je wel, denk ik. Jij moet ook mee, Henk. Ik ook? Nee, toch? Ups. Ik haat trappen. Die robots van tegenwoordig hebben ook gevoelens, vertelde Hannibal me. Dus ik zei tegen hem dat de robot aan boord van mijn schip gevoelloos moest zijn. Ah, robots hebben ook nooit een vrije dag, hè? Nou, de professor zegt dat dat wel kan. Maar ik heb hem gezegd dat mijn robots in staat moeten zijn om non-stop te werken. Ah, lieveling. Het duurt me veel te lang voor... voor we al die boten van de nieuwe vloot hebben. Dat gebeurt gauw genoeg. Dat hoop ik echt, lieveling. Meneer Lispel is er, edelachtbare. Laat hem binnenkomen. Deze kant op. Hij komt mij natuurlijk nieuwe informatie brengen. Wat een nuttige kwal. Is dat een complimentje, edelachtbare? Natuurlijk, Lispel. Jouw verslagen worden door ons zeer gewaardeerd. Dank u voor het compliment. En nog nieuws? Het is een ernstige zaak. Voor de dag ermee. Het is echt heel ernstig, burgemeester. Oh, natuurlijk. Alsjeblieft. Ah, dank u wel. Een eend en een mol zijn vertrokken naar de Zuidpool. En? Om in contact te komen met walvissen. Ze willen proberen om er een paar hierheen te krijgen. Richten ze een walvissenmaatschappij op om met mij te concurreren? Nee, ze kiezen partij voor de vissen in dit gebied, meneer. U weet toch wel dat het Alfred en zijn maatjes waren die de vorige boot opliezen? Ja, maar dat werd beschouwd als een ongeluk. En ik heb daarna zoveel geld teruggekregen van de verzekering dat ik de zaak wilde laten rusten. Deze keer proberen ze de walvissen hier te krijgen om de haven te blokkeren. Erg grappig, nietwaar? Dat is zeker grappig. Ze kunnen niet met walvissen praten. Juist, dat kunnen ze niet. En dus kunnen ze niet hier naartoe brengen. Precies, mevrouw. Maar we moeten toch voorzichtig zijn. Als ze ze wel hier naartoe kunnen brengen, is dat erg vervelend voor ons. Maak je geen zorgen, lieveling. Toch kunnen we ze niet naar de Zuidpool laten gaan. Hallo? Ik ben het. Ben je soms vergeten hoe mijn stem klinkt? Ja, ik wil je om een gunst vragen. Er zijn twee dieren op weg naar de Zuidpool en ik zou willen dat je ze tegenhoudt met elk middel dat je maar kunt bedenken. Natuurlijk mag je dat zelf beslissen. Hoe zit het met de zeeengte van Gebrouw? Wie is er nu bevelhebber in dat gebied? Ja, goed zo. Tot ziens. Niet te geloven, zeg. De Zuidpool. Niet zo mopperen, pa. Ik voel me hier zo verschrikkelijk verloren. Nou, ik ook, hoor. Voor jou is dit niet echt een ramp,
want jij bent een eend en ik niet. Ik ben een mol. Ik voel me als een mol in de aarde, maar op het water ben ik verloren. Het grootste probleem is de taal van die walvissen. Daar hoef je nu niet over te piekeren. Tijd genoeg als we er eenmaal zijn. Het grootste probleem is om er te komen. Maakt u zich maar geen zorgen. We komen er veilig en wel. De haringen hebben onze hulp nodig. We moeten hoe dan ook die walvissen mee terugbrengen, pa. Ja, ik weet het, ik weet het. Oh, oh, help! Gaten! Gaten! Help! Hé! Oh, iemand maakt gaten in onze boot! Wie doet dat? Hou daarmee op of je krijgt met mij te maken, hè? Hé! Noep? Oh, sorry hoor. Maar we deden echt niets verkeerd. We probeerden alleen maar in de lucht te springen. Maar boven ons was jullie boot en daar stoten we onze hoofden tegen. Jullie zijn vliegende vissen, hè? Wees maar voorzichtig. Waar gaan jullie naartoe? We zijn op weg naar de Zuidpool. Naar de walvissen, ja. Dan moeten jullie door de zeeengte van Gebral, hè? Jawel. Wees maar voorzichtig, die zeeengte is erg nauw en de stroming erg verraderlijk. Daar letten we wel op, hoor. Nou, tot ziens dan, hè. Bloep. Ik wil terug. Kom op, pa, doorzetten. Anders komen we nooit op de Zuidpool. Even flink zijn. Maar ze hebben toch niet het recht een schip tegen te houden? Waarom doen ze het dan? Weet ik niet. Het is wel gemeen om zomaar ineens op ons te schieten. Horen jullie me? Jullie kunnen niet verder. Meteen aanleggen bij het wachthuis. Laten we net doen alsof we niks horen. We hebben haast. Oh, oh ja. Excuseer, meneer. Orders uitgevoerd. We hebben ze te pakken. Kolonel Rangpang. Ga! Kolonel Rangpang, ik ben het. Alfred. Ik was bij de zeeverkenners, weet u wel? Alfred, je dook is kwak. Oh, bent u mij vergeten? Ik ken jou helemaal niet, kereltje. Wat? Hey Alfred, in de eerste plaats willen we wel eens weten waarom we gearresteerd zijn. Ja! Jullie zijn gearresteerd op beschuldiging van spionage. Spionage? Jullie probeerden weg te komen met vertrouwelijk materiaal uit ons land. Morgen zullen we jullie ondervragen. Neem ze mee en sluit ze op. Oh nee, dit is een vergissing, meneer. Wij zijn op weg naar de Zuidpool om de haringen te redden. Dat is alles. We zijn geen spionnen. Echt niet. Heus niet, echt niet. Zo is dat, kolonel. Vertrouwelijk materiaal uit ons land, daar hebben we niks mee te maken. Dat is absoluut een vergissing. Hé zeg, haal ze hier vandaan en sluit ze op. Ja, meneer. Ja, meneer. Kolonel Rangpang, waarom kent u me niet meer? Ik ben de een die meehielp de spion te ontmaskeren tijdens de race. Kolonel! Het is volle maan. Waarom zitten we hier? We moeten naar de Zuidpool. Waarom moet ons dit nou toch overkomen? Hoe zou het komen dat kolonel Rangpang me niet meer kent? Denk je dat we hieruit kunnen ontsnappen? Ik heb al gekeken, maar het is onmogelijk. Ja, alleen met kijken lukt dat ook niet. Nee?
Hoe laat zou het zijn? Precies 12:00. Hé, jullie twee. Kom er maar uit, maar zonder lawaai te maken. Volg mij maar heel zachtjes, hè. Waarom doet u dit, kolonel Rangpang? Dat is lang geleden, Alfred. Oh, u kent me dus toch nog? Ik ben nog jong. Ik kan alles best onthouden. Ik deed zo tegen jullie omdat het een bevel was van mijn baas. En wie is dat dan wel? Dat kun je beter niet weten, Alfred. Hoe dan ook, ik heb geen moment geloofd dat jullie spionnen waren. Dus heb ik het uitgezocht. Iemand wil jullie verhinderen om verder te gaan. Het begint mij op te dagen, kolonel. Je hebt het waarschijnlijk bij het juiste eind, Alfred. Dat was ook mijn conclusie. En dus besloot ik om jullie te laten gaan. Morgenochtend zal de soldaat op wacht verbaasd zijn als jullie hier niet meer zijn, terwijl het slot nog heel is. Soms is hij ongelukkig, ontzettend ongelukkig.